Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met een bericht over een verbod op vliegtuigen uit Rusland en Noord-Korea in ons luchtruim. Dat is een bericht dat de Extra vandaag meldt. Russische en Noord-Koreaanse vliegtuigen mogen niet door het luchtruim van Curaçao vliegen. Dat staat in een bulletin van de luchtvaartautoriteiten en de Extra heeft daar inzage in gehad. In dat bulletin wordt vermeld dat vanaf 20 augustus tot en met 17 november sommige vliegtuigen geen toegang hebben tot het luchtruim van Curaçao en er ook niet mogen landen. Daarbij gaat het om alle vliegtuigen die door Rusland en Noord-Korea worden geëxploiteerd, gecharterd of die in die landen staan geregistreerd. Het heeft allemaal te maken met economische sancties die Nederland aan die landen heeft opgelegd. En daarom is er vanuit Nederland aan Curaçao door de Burgerluchtvaartautoriteit aangegeven dat ook die vliegtuigen hier niet welkom zijn. Het ministerie sluit illegale stortplaatsen. Het Curaçaose ministerie van Gezondheid, Milieu en Natuur heeft gisteren laten weten dat inwoners van Rio Magdalena en Ronde Klip weer opgelucht adem kunnen halen. 2 illegale vuilstortplaatsen die veel overlast van rook veroorzaakten, zijn opgeruimd. In de afgelopen maanden ontving de klachtenafdeling van het ministerie veel meldingen van rookoverlast. Daarop werd besloten al het afval te verwijderen, de brandhaarden te blussen en de toegang af te sluiten. Op die manier kan worden voorkomen dat deze plekken opnieuw worden gebruikt voor afvaldumpen. En het heeft allemaal te maken met een groot plan van het ministerie van Gezondheid, Milieu en Natuur om alle illegale vuilstortplaatsen op het eiland op te heffen. Seapost geeft uitleg over de vertraging. Het Curaçaose bedrijf Seapost International heeft dit weekend laten weten dat sommige zendingen vanuit Nederland vertraging hebben opgelopen of helemaal niet zijn aangekomen. Na onderzoek en overleg met PostNL blijkt dat dit komt doordat het bedrijf onlangs van logistiek agent is veranderd. Dus het Nederlandse bedrijf PostNL is van agent veranderd en daardoor is het verkeer naar Curaçao onder meer verstoord geraakt. Seapost International hier op Curaçao benadrukt dat zij niet verantwoordelijk zijn voor de vertragingen, maar laat de mensen wel weten dat ze via de website kunnen kijken of daadwerkelijk de bestellingen onderweg zijn. Vergunning voor Royal Holding, dat meldt de Extra vandaag. Het bedrijf Royal Holding Company heeft officieel een vergunning van de overheid verkregen om baggerwerkzaamheden uit te voeren in het binnenwater van Sakito. Dat blijkt uit een beschikking die onlangs is gepubliceerd. Op deze manier kan Royal Holding baggeren in de baai van Sakito en dat heeft weer te maken met de verschillende werkzaamheden die daar op dit moment worden verricht. Het geldt voor een jaar en de overheid laat weten dat er verschillende restricties aan zijn gebonden. Zo staat onder meer dat baggerwerkzaamheden kunnen leiden tot rook- en stankoverlast als gevolg van het gebruik van machines en het verwijderen van slip uit het water. Hier moet worden uitgekeken dat dat geen grote overlast voor de bewoners veroorzaakt. Meeste ongelukken op de Caracas-Baaiweg. Er is een rapport verschenen over de ongelukken in het verkeer hier op Curaçao. Een bulletin geeft een overzicht van de cijfers van verkeersongevallen die plaatsvonden in de eerste helft van 2025. En daaruit komt naar voren dat de meeste ongelukken plaatsvonden op de Caracas-Baaiweg, gevolgd door de Rooseveltweg, Zottegatweg Noord, Winston Churchillweg en Santa Rosaweg. Dat zijn allemaal grote wegen waar mensen vaak wat harder kunnen rijden. En als je kijkt naar wat voor type ongelukken hebben plaatsgevonden, vooral kop-staartbotsingen, daarna zijdelingse botsingen met een ander voertuig of gewone zijdelingse botsingen. Achteruitrijden levert ook veel ongelukken op. En er is 13% enkelvoudige ongevallen van mensen die zelf dus bijvoorbeeld tegen een muur of tegen een boom rijden. Het is niet de eerste keer dat er uit naar voren komt dat op de Caracas-Baaiweg veel ongelukken voorkomen. En dat komt vooral A, door te hard rijden en B, doordat er onvoldoende wordt gekeken naar het verlenen van voorrang.
Aruba, familieruzie leidt tot moord. Het heeft Aruba opgeschrikt dit afgelopen weekend. Er is een man, Israël Page, die heeft zijn neef René Page neergeschoten. En hij heeft zich later aangegeven. Eerst werd er naar hem gezocht. Toen heeft hij eerst een verklaring afgegeven in het nieuwsportaal 24horas.com, waarin hij stelde dat het ging om zelfverdediging tegen zijn neef. En dat hij zich besloot om aan te geven. En hij heeft afscheid genomen van zijn zoon en zijn ouders. En hij gaf dus een verklaring aan 24horas.com. Daar gaf hij een verklaring over een moord die 12 uur eerder had plaatsgevonden. De politie die registreerde de moord om 6 uur 's ochtends op zaterdagochtend. En in eerste instantie wisten ze dus niet wat de oorzaak was. Maar nu blijkt een familieruzie. En volgens de dader heeft hij zich moeten verdedigen tegen zijn neef. De overleden man is 34 jaar oud. 260 kilo afval bij rotonde Jan Noorduinweg. Daar meldt de Extra vandaag. En het is, als je ziet hoeveel vuilnis weer opgeruimd is door de Knukuman en zijn vrijwilligers, is dat toch echt wel bijna schandalig te noemen dat mensen al die troep in de schone milieu gooien. Het gaat onder meer om papier, bekertjes, rietjes, telefoonkaarten, maar ook heel veel bierflessen. In totaal werd bij de rotonde van de Jan Noorduinweg en in de omgeving 268 kilo afval veroorzaakt. En om u een idee te geven, dat zijn meer dan 900 lege bierflessen. Goed voor 182 kilo. Het is toch heel erg veel. We gaan even over naar een break en we zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. Een Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender. Tauro. Voor veel mensen een van de hoogtepunten van het jaar, het Kaya Kaya Street Festival. Dat vond afgelopen zaterdagavond plaats. En dat was weer een groot succes, ditmaal in Rif en Sebastopol. Dus onderdelen van Otrabanda. En er waren veel muurschilderingen te zien, maar vooral veel muziek en heel veel gezelligheid. Een combinatie van een mooie wijk of een wijk waarvan mensen vaak niet weten hoe mooi die kan zijn. Kunst, muziek en gezelligheid. Veel lokale artiesten en muziekgroepen die creëerden een unieke ambiance door het publiek van het ene podium naar het andere te laten bewegen. De Extra schrijft vandaag gefeliciteerd aan de organisatie en de bewoners van de wijk met het succes van dit evenement. En op de foto's ziet u hoe gezellig het was. Dan gaan we naar de persconferentie die de bondscoach van Curaçao, Dick Advocaat, afgelopen vrijdag bekend heeft gegeven. Daarin werd bekendgemaakt dat Richetli Bazour, Tahi Chong, Tommy Santiago en Surendi Sambo, om maar 4 van de 7 te noemen, mee gaan doen aan de wedstrijden van Curaçao. Er zijn nu 6 wedstrijden. Als we daar goed doorkomen, doen we mee aan het WK in Amerika, Canada en Mexico. En dat zou een unieke prestatie zijn. Daarmee zou Curaçao trouwens ook de land met het minste aantal inwoners worden dat ooit deelnam aan een WK. Nou,
Dick Advocaat is de bondscoach en hij maakte de nieuwe selectie bekend. En daar gaf hij ook commentaar, omdat sommige spelers echt al 1,5 jaar lang wordt gevraagd om zich aan te sluiten. En dat ze dat nu daadwerkelijk gedaan hebben. Kijk naar de uitleg van de bondscoach die aan het begin aangeeft dat normaal gesproken Kees Jansma graag het woord voert, maar nu doet hij het. Hij begon eigenlijk te zeggen dat we eigenlijk in de eerste fase dat we daar doorheen zijn gekomen. En dat is niet altijd even makkelijk geweest. Vanaf het moment dat we eigenlijk hier begonnen zijn als staf. Maar, en dat zei Gilbert ook al, vooral ook door de mensen die vanaf het begin geloof in ons hadden, zijn we er doorheen gekomen. En dan moeten we vooral iedereen complimenten geven. Vooral de spelers die vanaf de eerste wedstrijd eigenlijk tot het einde erachter stonden en de beelden laten zien wie ze waren, waar ze vandaan kwamen. En dat hebben ze uitstekend gedaan. Maar het gaat natuurlijk, wat nu gaat gebeuren. Als je je kan kwalificeren voor de WK, ja, dat is voor het eiland geweldig, maar ook voor die spelers. En ja, ik denk dat iedereen er naar uitkijkt om mee te doen. En zo zal je misschien ook wat verrassingen zien in de lijst met spelers. Nou, we hebben het op de squadlist neergezet. We beginnen met de 3 keepers. Dat is voor de meesten niet zo interessant. Want al hebben we wel een talentvolle jongen erbij genomen. Die is derde keeper geworden van Twente. En de andere 2 zijn bekend. Rome en Doornbos. Bos. Nou, daar heb ik natuurlijk 1,5 jaar hebben we vragen over gekregen over waarom die niet en waarom die wel en dat. Nu zitten er een paar spelers bij die 1,5 jaar besloten om niet te komen. En nu besloten hebben om wel te komen. Dus het is Bazoer, komt als nieuwe speler erbij. We hebben 7 nieuwe spelers in de groep. Dat betekent ook dat er 7 bereidwillige spelers afgevallen zijn. Bij deze wedstrijd, want dat wil niet zeggen dat ze er altijd niet bij zijn. Maar we beginnen dus met Bazoer, met Ayman, met, ik heb het hier even, Gari, Sambo is nieuw, Bazoer is nieuw, Sint-Jaco is nieuw. En Von Viel, die is de laatste 3 weken, we hadden hem daarvoor ook al gezien, maar die speelt bij Dordrecht. Zeer talentvolle speler, 20 jaar. En het probleem een beetje van die lichting, 20, 21 jaar, dat sommigen zelf nog denken dat ze bij het Nederlands elftal kunnen spelen. Waardoor ze niet durven te besluiten om bij ons aan te sluiten. Maar ja, de uitdaging toch om eventueel een WK te spelen, heeft deze jongen toch besloten om erbij te komen. En dat geldt ook voor die andere jongens. Sambo, Sint-Jaco en Bazoer, daar heb ik zelf ook nog mee gesproken. Dus meer mogelijkheden. En dat is het belangrijkste. Ja, dat zijn de middenvelders. Dat zijn de jongens die eigenlijk... Daarna heb ik hem onder meer de vraag gesteld: hoe voorkom je nou dat deze situatie, waarbij de spelers het heel goed hebben gedaan, ze zijn door 2 voorrondes gekomen, nu is bijna het WK in zicht en sluiten zich allemaal nieuwe spelers aan. Hoe voorkom je dat er haat en nijd in de groep ontstaat, omdat die nieuwe spelers niet, ja, zeg maar, hebben meegedaan bij de eerdere wedstrijden? Ook stelde ik de vraag aan de bondscoach of hij garanties heeft gegeven aan de nieuwe spelers dat ze daadwerkelijk gaan spelen. We moeten vooral in het begin met de groep, en daar gaan eigenlijk ook 2 dagen eerder er naartoe, dan hebben we iets meer tijd om die groep te bekijken. Want 7 nieuwe spelers, die zullen echt alle 7 niet gaan spelen. Want je kunt niet zomaar een elftal helemaal uit elkaar gaan halen. Dus dat moeten we goed bekijken. En ja, dan spelen met alle respect, dan spelen namen niet zo'n grote rol. En of ze na 2 jaar niet geweest zijn. We moeten nu kijken waarmee we succes kunnen krijgen. U heeft geen beloftes gedaan? Nee, dat doe ik nooit. Nee, dat klopt. Nee. Maar je hebt Ik kreeg wel van iemand een vraag daarover. Ik zei, nou, ik heb ook met Ronaldo ben ik trainer geweest. Die vroeg ook, kan ik spelen? Ik zei, dan moet je aan de coach van Brazilië vragen. Maar voor mij kreeg hij het niet. Nee, je moet spelers als trainer nood garanties geven. Garanties op het trainingsveld en dan laten zien wat je kan.
Dick Advocaat. Nou, wij gaan naar internationaal nieuws, want ambtenaren, huisvrouwen en gepensioneerden stonden in de rij, of staan al dagen, komen die bij elkaar om zich aan te melden bij de Venezolaanse strijdkrachten, om de gelederen te versterken in het geval van een mogelijke Amerikaanse invasie. Vanuit Venezuela zijn beelden van deze mensen die zich aanmelden, ook andere mensen uit de samenleving, maar het is heel divers. Mensen die zich aanmelden om het vaderland te verdedigen. President Nicolás Maduro riep op om dit en de komende weekenden de registratie te openen van de Bolivariaanse militie. Dat is een onderdeel van de strijdkrachten dat uit burgers bestaat en dat volgens critici sterk ideologisch is geladen, maar die volgens Maduro samen met de militairen het vaderland moeten verdedigen als er een Amerikaanse invasie komt. De president is boos over de marineschepen die voor de kust, niet direct voor de kust, maar wel in de omgeving van Venezuela zullen komen. Amerika zegt dat het te maken heeft met de bestrijding van drugssmokkel. Maar het is in ieder geval een situatie waarbij er meer spanning is en veel Venezolanen zich willen aanmelden om het vaderland te verdedigen. We houden de situatie in de gaten en ook vandaag zal later de minister-president van Curaçao, Pik Pisas, een persconferentie geven over de veiligheidssituatie in de regio. Dan kijken we naar Venezuela en naar Amerika. We houden u op de hoogte en hopen dat u er morgen weer bent. Ik ben er in ieder geval. Tot ziens. Dag.